Welke vind je mooi? Deze? Zet hem even op je slee. Lukt het? Ja. Super. Oh, het gaat poer best. Ja, goed. Ja, goed ben en dan wees ik al kwijt. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Als er een beetje sneeuw laait, ja, dat is fantastisch. Nou, kom je direct een beetje in de sfeer. Ja, dat zie ik wel. En ja, alleen meestal dat gezellig. Heel soort komen een bakje koffie en ja, dat is leuk. Now on, our troubles will be miles away. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Dan had hij nog heel wat sneeuw. Ja, De kerst verlopen nog wel even vooruit. Ja, Nou, Heb je altijd een been bij Geeske? ja, al die heren. Ja, zolang het wij en mij op een heleboren. En dat is al 22 jaar. Maar toen hier Gees nog geen bij hem, dacht ik net wel Gees. 22 jaar. Het begon maar een veer. Ja. Elke keer wat meer. Maar zolang het Gees hier bij hem had, ja, dan wilde ik net naar de stad rennen. Want Gees met regenpis zitten, dan verzin je net. Je had die dingen niet om te verkepen. Dus dan, nee, dan kom ik hierheen. En dat is zo makkelijk wat. Neem het stekwijntje even mee. En ik zet hem op het stekwijntje en ik neem mijn hoofd. Nou, de gezelligheid eromheen. Ja, dat vind ik het mooiste. Ja. Ja. En als ik kwijt ben, vind ik het natuurlijk het allermooiste. Ik ben 83. Ja. Je moet net altijd in een huis zitten, no? Je moet wat doen. Je moet wat doen in het leven, dat net. Ik blijf er jong bij. Ja. Ja, daar begint voor me al 3 voor. Oh, dat ging je net eens jongen? Nee, dat ging net jongen. En dan mag ik hier nog net voor hoe het want meestal weet ik wel ongeveer hoeveel laten stenen. Maar nee, dan komen ze later wel. Ja, je moet een beetje vertrouwen in de mensen, toch? Ze stellen je net. Nee. Ik kom wel uit mijn Gees, maar die had lekkere koffie. Ja, had trouwens van die dikke zwarte klonten in, weet je wel. Ja, je weet het plastic plakje wel, hè? Als het sneeuwt, dan zit ik vast. Ik kan door mijn reuma, ben ik niet meer heel mobiel dat ik altijd op een fiets naar buiten kan. Ik ben bang om te vallen. En het doet ook zeer. Vanwege de kelt? Ja, de kou doet zeer.
En ik heb het dus in de handen en voeten en dus ik loop ook moeilijk. Ik kan 500 meter lopen. Dus je ziet wat in een hopeloze situatie? Nou nee, niet echt in een hopeloze situatie, wil ik niet noemen. Maar ik was wel mijn vrijheid kwijt. Op een gegeven moment, ik zit bij in de auto en ik zie wat staan. En ik denk, maar dat is het. Ik voel me een koningin in het autootje. Een koningin? Ja, geweldig. Hoe zat dan? Ik kan wegkomen. Ik kan alles weer doen wat ik wil. En dat is gewoon heerlijk, je vrijheid hebben. Dat is keurig, wel aardig, hè? Ja, maar je mag hier ook 40. Ik heb 30 jaar niet gereden. En het was eerst bloed, zweet en tranen om er weer achter te gaan. Ja? Ja, het was echt misselijk tot weet ik hoe ver, maar het is allemaal gelukt. En nou, ik rijd nou een jaar en ik zou er niet meer zonder kunnen. Als ik het over knorrie heb, dan weet iedereen waar ik het over heb. En mijn schoonzoon noemt hem de grasmaaier. Oh, dat is ook net zo aardig. Nee, ach, dat mag je zeggen. Ja? Ja hoor, geen probleem. Het voordeel is, de voordeur staat altijd open als ik eraan kom. Want ze horen me wel aankomen. De meeste mensen die hebben toch wel een glimlach op het gezicht als ik langskom. Krijgen ze dat dan van jou of van de auto? Nou, ik denk van de auto. Van jou toch ik wel. Nou, misschien wel.